Ja, dat is mijn zusje. Ik heb een broer en een goede band heb ik ermee. Ik heb één broer, die is ouder, en één jongere zus. Met mijn zus kom ik beter overweg. Ja, ze zeggen toch wel eens dat wij voelen wat de ander voelt. Nou, dat is compleet onzin. Het is wel zo dat we bijvoorbeeld vaak dezelfde gedachten hebben. Dan kijk hem aan. En dan weet hij precies wat ik denk en dan gaan we dat direct doen. Ik ben de oudste eigenlijk en ik heb twee jongere broers. Heb ik iets van jou geleerd? Nee. Ik heb gewoon een goede broer- en zusrelatie. Ja, koffie drinken, gezellig een wijntje drinken samen. Gamen, ja. Ja, gamen. Maar sinds onze moeder is overleden hebben we een betere band. Ja. Hoe ouder we zijn geworden, hoe sterker het eigenlijk is geworden. Vroeger was het altijd van, ja, veel ruzie, tweelingen, weet je wel, concurrentie. Sinds dat we ouder zijn geworden is dat wel verbeterd. We zitten ook samen op kot in Gent en dan is dat echt wel fel verbeterd. En we hebben een hele goede band met elkaar, ja. Hij kijkt naar mij, ik weet precies wat hij bedoelt. En dan liggen we allebei in een deuk en iedereen vindt het heel raar om te lachen. Maar we weten dan precies wat we van elkaar bedoelen, zeg maar. Ja, je leert continu, denk ik, van elkaar. Je corrigeert elkaar, je hebt veel aan elkaar. Moeilijke dingen met elkaar bespreken of makkelijke dingen met elkaar bespreken. Dat is een lief, schuin zusje. Ah, wat lief.